Dat weet ik al. Die geit die is hier in de skitterij, die is, en als een geit ziek is, dan moet je er rap bij werden, want ze kan zomaar in een paar dagen kunnen delen. Maar dan gaan we medicijn krijgen van de veearts en dan moeten we een pil in de hal. Die hebben we erin, hè? Die hebben we erin. Doe maar, ja, plop. Nee, je zit er bij jou. Ah, belender. Nou, oké. Ik dacht dit wel vaker. Ik net. Je zit in het beton. Dat je ook bang bent het vlokken te verleren naar mijn guidekapje. Want dat is altijd wat mijn guide. Die zit oorlijn op en zo soort. Ik ben hem kwijt. Ja. Nou, dit ben je hem. Hè? Zo, dit vinden ze het lekkerste. Ik denk dat ik in 74 als vrijwilliger al begonnen ben. En ik ben ook fullspeed bezig 4 jaar. Maar de laatste die het ophielden, die had al jaren praat van dat ik ophoud door de leeuw. Ja, toen moest de man ophouden, ja, en toen koek net over zijn, toen moest ik wel. Maar ik doe het me al liever, ja. Te mooi ook. Nou, dit is eigenlijk een soort van publicatieboord. Hè? We hadden geboortedatums van al het jongvee hebben we erop zetten. Dat vind ik meestal ook wel mooi. Dan kan je even leren wat is er geboren en hoeveel ben er en zo'n soort. Ja, ik heb wel aardig knap, ja. Ja, dat wil wel een beetje. Alleen, ja, we hebben 2 lietse kangoeroes, walibi's, en die hebben nog nooit geen jongen bij. Dat moeten we nog even een keer met, want dat doogt op een of andere manier net. Nee. En ben wel een mannetje en een vrouwtje? Het ben wel een mannetje en een vrouwtje, maar nog hier weer van een wiking en die hier er wat meer verstaan van. Zei het tenminste, en die zei van je vrouwtje is te hard. We hadden dus 2 jongen gekocht, dat mag wel even een beetje werk van mij. Die praten wel over een vrouwtje die toen €1000 kost. Ja. En dan net produceren, dat is en wel... net produceren, dus ja, dat kan net uit. Je moet even knuffelen weer, hè. Nee, dat mag je net pikken. Dat mag je net pikken. Nee, dat is wel even wat overs. Ja, zo'n plus minus 8 uur dan fjordik en dan ging ik naar huis om koffie en dan ik ging sowieso alle Jan even heen. Maar ik fiets er tussentijd nog wel eens even heen. Ja, nee, maar net zo leuk. Ik bedoel het goed. 18 oktober, 4 zwan, maar er ben je 4 meer. Nee, er ben je 4 meer. We hebben nog 4 uur dagleider in het binnenhok. Ik denk dat die vertrapen weer is door de geiten of door de zwanen zelf. Maar dat gebeurt ook wel eens. Hè. Dan gaan we met de platpoort erop staan. En jij juist er. Toen moesten we weer in. Die hebben we nooit vinden gekend. Die had hulpkamp trots dat ik dit maar daar een rover mee vertrokken is. We gaan nog draaien. Dat hoop je dat die blijft.